ben Soes en in het dagelijks leven ik ga naar school en mijn hobby is freerunnen. Ik ben Wilma de Groot en ik heb een winkel in Koudekerke, Wilma Mode. Ik ben Pieter Peul. Ik ben op het ogenblik bijna 63 jaar. Ik zit op de Burg Ritheim en ik ben Reisa. We hebben een gelukkig grote winkel, dus we kunnen prima 1,5 meter van elkaar afstaan. Nou, het positieve is nou op het ogenblik dat we het een en ander kunnen opruimen wat er is blijven liggen in de loop van de tijd. Ja, je bent wel vrij, maar voor de rest niet veel. Wat ik mooi vind, is dat er natuurlijk hele mooie initiatieven ontstaan. Ik vind het best wel leuk dat ik thuis ben, maar ik wil ook liever weer naar school. Met corona, ja, ik kan niet naar Street Gym, dat vind ik heel jammer. Nou, ik baal niet snel, maar het is meer ook het gevoel van onzekerheid. Dat ik nergens heen kan. Ja, vrijheid is toevallig het kunnen vertalen en doen wat je wil. En natuurlijk het recht op vergaderen en dat soort dingetjes. Dat schiet dan ook een beetje allemaal binnen natuurlijk. Het is natuurlijk een voorrecht in de gemeente, in onze grondwet, vergaderen en vrijheid van geloof. Maar op het ogenblik schiet het allemaal een beetje binnen natuurlijk. Vrijheid betekent voor mij eigenlijk je alles kunnen doen ja, wat je eigenlijk wil. Dus vrij van geest, vrij van angst. Heb ik zeker, ja. Denk aan de lokale ondernemers. Ja, goed voor anderen blijven zorgen. Ja, wel eens mijn zusje. Nou, mezelf af en toe. Ja, je komt toch jezelf tegen in dit soort situaties. En dan denk ik van ja, wat ga ik nu doen? Wat ga ik ermee doen? En dan plak ik mezelf even achter het behang en dan kom ik er heel snel weer vandaan. Ik zou het niet weten op het ogenblik.